Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt en ik hoop dat u een heel prettig paasweekend heeft gehad. Wij zijn weer klaar voor een nieuwe week vol met nieuws. Dat betekent dat we met Extra Journaal weer elke dag het belangrijkste nieuwsberichten in het Nederlands uit Curaçao zullen geven. Na de reclame is er ook meer ruimte voor duiding. Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. Veel controle in paasweekende. De afgelopen dagen, u weet het nog, waren er veel voorbereidingen om te zorgen dat de Semana Santa goed zou verlopen. Er was een samenwerking met politie, kustwacht, verschillende ministeries, Citro en dergelijke. Uiteindelijk is het paasweekende relatief rustig verlopen. De politie heeft wel veel controles gedaan en ook de kustwacht heeft veel gecontroleerd op het water. Er zijn boetes uitgedeeld, maar uiteindelijk denk ik dat we over het algemeen kunnen zeggen dat het een geslaagd paasweekende is geweest. Sharon Paulina dood in auto aangetroffen. Sharon Paulina is tijdens het paasweekende dood aangetroffen in een auto in Kanga. Naar alle waarschijnlijkheid is hij de dag daarvoor beschoten door een politieagent nadat hij een overval pleegde op een toko in de St. Kidsweg. Paulina zou daarna zijn weggevlucht en in zijn auto uiteindelijk zijn overleden. Paulina is 41 jaar geworden en van die 41 zat hij meer dan 18 jaar in de gevangenis. Hij werd veroordeeld wegens het plegen van meerdere overvallen en een moord. Maar Paulina werd vooral bekend omdat hij ervoor streed om de levenslang gevangenis op te laten heffen, zodat hij verder kon met een normaal leven. Uiteindelijk is dat dus treurig afgelopen. Verdachte moord Bucci opgepakt. In Nederland is er een verdachte opgepakt in verband met de moord op de rapper Bucci vorig jaar in december op Curaçao. De politie heeft dat zaterdag bekendgemaakt. Het gaat op de moord om Roosendel Winster. De Curaçaose rapper werd zoals bekend op 9 december doodgeschoten bij een truckie Pang. En er is in het kader van het onderzoek Hummer werden er op Curaçao ingevallen gedaan door rechercheurs van de divisie georganiseerde criminaliteit. In Nederland werd door het team rechtshulp van de landelijke recherche in Rotterdam meerdere huiszoekingen gedaan. Bij een van die invallen werd dus een verdachte opgepakt. Minister Silvania uit zorgen over de situatie in de gezondheidszorg. Minister Javier Silvania is niet alleen minister van Financiën, maar ook van Gezondheid, Natuur en Milieu. Tijdens het zogenaamde vragenuurtje voor het paasweekende heeft minister Silvania laten weten dat er veel sprake is van verspilling van geld in de zorg. Dat baart hem heel veel zorgen en hij heeft aangegeven dat hij daar veel aan wil doen. Tegelijkertijd gaf hij aan dat zorginstellingen die geld verspillen daarna niet zomaar bij de minister kunnen aankloppen. Wie betaalt, bepaalt, zegt Silvania. Dus als jullie verspillen, zullen wij harde regels stellen, aldus de minister. Geen online betaling van belasting voor de auto's. Dat is voor afgelopen weekend bekend geworden. Er was namelijk een onderzoek gedaan naar de mogelijkheid om mensen online autobelasting te laten betalen. Maar dat blijft alleen maar fysiek mogelijk. Volgens de landsontvanger is het uitermate onwenselijk om de wegenbelasting online te laten betalen. Wanneer hiervoor wordt gekozen, zou het proces namelijk nog langer duren dan het nu al doet. De weggebruiker zou de betaling weliswaar online kunnen doen, maar moet dan vervolgens alsnog de belastingkaart en de sticker ophalen. En dat zorgt alleen maar voor vertraging. Carifta van zeer hoog niveau. We hebben de afgelopen dagen kunnen genieten van Carifta 2023 op Curaçao. Met wedstrijden zwemmen, open water zwemmen, artistic swimming en waterpolo. Honderden atleten, sporters, zwemmers deden mee uit verschillende landen, meer dan 20 landen in het Caribisch gebied. Het was een groot sportfestijn en Curaçao mag trots zijn op de organisatie daarvan. Veel sfeer bij CU 2023. CU 2023 kon weer gevierd worden.
paar jaar kon het niet doorgaan vanwege corona. Maar nu heeft Seoul weer helemaal los kunnen barsten. Het was een kleurrijk festijn. Veel mensen deden mee. En het was vooral weer fijn om te zien dat Curaçao weer mooi Seoul kan vieren. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan nu over naar de advertenties. En daarna heb ik meer duiding en achtergronden voor u. Hey, Pizza Hut tem com algo especial para mi cubo. Ambiente meal for you and me. Un small pizza com 2 topping, para mí, pavo. 2 garlic bread, para mí, pavo. 2 bottles de Coca-Cola de 16 ons. Aha, vos acaba. Ambiente meal For you and me. Nobo na Pizza Hut. Por bestellen para mi cubo todo dia. De 19 de meia até 6 da tarde. Para mais info, check nos Facebook page of nos website. pizzahut.cw. Pizza Hut, for the love of pizza. Er is veel gebeurd in de afgelopen paasweekenden, maar een zaak die tot in Nederland veel aandacht heeft gekregen is het oppakken van een verdachte in de zaak Bucci. De rapper uit Tilburg, zoals de NOS schrijft, is in 9 december vorig jaar op Curaçao doodgeschoten. Afgelopen weekend is er in Nederland een man opgepakt. Dat gebeurde in Vlaardingen. Het gaat om een 44-jarige Curaçaoenaar die na de moord vanuit Curaçao naar Nederland zou zijn gevlucht. Hij zit momenteel vast en wordt op korte termijn overgebracht naar Curaçao. Op Curaçao zijn 3 huiszoekingen gedaan in woningen op het eiland waarbij spullen in beslag zijn genomen. Roesendel Bonifacio Winster, zoals Bucci echt heet, werd doodgeschoten op de Rooseveltweg. Hij overleed ter plekke en liet 3 kinderen en een vrouw na. Over de toedracht van de aanslag op de rapper is nog weinig bekend. Hij was op Curaçao voor een reeks concerten. De herdenkingsdienst van de rapper in het Willem II-stadion werd door honderden mensen bezocht. En ook op Curaçao werd stilgestaan bij de dood van Bucci. Kort na de uitvaart is het graf van Winster in Tilburg deels vernield. De nabestaanden denken dat het graf van de rapper bewust werd uitgekozen, maar waarom is nog niet duidelijk. Dan gaan we weer even naar de Carifta, want het was een groot sportfestijn en Curaçao is niet tot de grote winnaars uitgekomen bij de Carifta. Dat waren de Bahama's. Dat land behaalde de meeste medailles. Er waren ook veel fanatieke supporters van de Bahama's aanwezig. Maar mooi is te zien dat het organiseren van de Carifta leidt tot positieve reclame voor Curaçao. Direct na de winst heeft het ministerie van Sport van Bahama's een mooie video op internet geplaatst, waarbij ze natuurlijk hun eigen sporters promoten en feliciteren, maar tegelijkertijd laten zien hoe mooi het toernooi hier op Curaçao was. Laten we even naar deze korte video van de Bahama's kijken en dan krijgen we meteen een impressie van de Carifta. Moslims over de hele wereld houden deze periode Ramadan. Dat betekent dat ze tussen zonsopgang en zonsondergang niet eten en drinken. Zoals bekend heeft ook de moslimgemeenschap op Curaçao speelt daar ook een belangrijke rol in. Op Aruba is de moslimgemeenschap relatief klein. Ook is er pas sinds kort een moskee. Hoe het vieren van de Ramadan in Aruba precies te werk gaat, dat laat Caribisch Netwerk zien met de volgende reportage. De eerste moslims op Aruba kwamen tijdens de migratiegolf bijna 100 jaar geleden vanwege de komst van de Amerikaanse olieraffinaderij Lago.
Ze kwamen vooral uit Engelstalige Caribische eilanden. Een centrale plek om samen te bidden of Ramadan te vieren hadden ze nooit, tot 3 jaar geleden de bouw van de eerste moskee op het eiland begon. Het is nog niet af, maar ze gebruiken het wel al, vertelt Abdussabour Wever van Aruba Islamic Foundation. De reacties van Arubanen, van wie de meeste katholiek zijn wisselend. Verschillend, hè. Iedereen heeft een eigen gedachte of hun eigen denkbeelden over de islam. Sommigen staan er open voor, die kunnen duidelijk het onderscheid zien van het geloof en wat er in de naam van de geloof wordt gedaan. Sommigen kijken heel sceptisch er tegenaan. Ja, dat hoeft allemaal niet, er komt iets van buitenaf. Maar we beseffen niet dat het meeste wat op Aruba is van buitenaf komt. In augustus hopen ze de moskee af te hebben. De volgende uitdaging, zegt Wever, is dan om een imam naar Aruba te krijgen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik hoop dat u weer op de hoogte bent van het belangrijkste nieuws van Curaçao en de eilanden eromheen. Morgen zijn we er weer met meer belangrijk nieuws en ik hoop dat u dan weer kijkt. Fijne dag vandaag. Tot ziens. Dag.